Bjorn en Mieke naar finale. Gedenkplaat Richard Philipsen. Het is vandaag 19 januari en dit is het Pillemaarsjournaal. Bjorn en Mieke gaan naar de LVK-finale. Zondagmiddag kwam L1 in café Hulsman bekendmaken dat het duo als enige Venrayse inzending te zien zal zijn in de eindstrijd. Met 3 halve finalisten uit Venray was de kans groot dat er minimaal 1 liedje goed genoeg zou zijn voor de finale. En met het nummer hier van Bjorn en Mieke bleek dat ook zo te zijn. Bjorn en Mieke! Finale! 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 Hoppa! Het liedje hier is terug. Hier is het te doen, hier is het te zien. Hier kom je beleven wat je nergens anders ziet. Hier is het te doen, hier willen we zien. Wat je hier ziet, zie je nergens en nergens anders niet. Ja, la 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 la. La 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 la. La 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 la. Ja, la la la. Ja, geweldig. Ja, en dat is in het eigen Venray. En ja, alleen die spanning, man. Dan zie je net een beetje hersteld van de hoge hartslag. Maar ja, topgevoel, topgevoel. Bjorn en Mieke werden als laatste finalist bekendgemaakt. En omdat er slechts 1 finale plek over was met nog 3 Venrayse kanshebbers, was de spanning in café Hulsman erg groot. Ik werd niet goed. Ik heb gewoon een andere mannen vastgehouden. Nee, ik ging er dit jaar wel anders in dan andere jaren om een teleurstelling te voorkomen. Dus ik heb ook een beetje gedacht van, nou, het zou ook kunnen zijn dat het gewoon weer niet lukt. Dus bereid je daar gewoon op voorkant altijd meevallen. Extra genieten van bijvoorbeeld een halve finale, dat is gewoon winst. En dan zien we wel verder. Maar ja, dit jaar viel het dus wel een keer mee, dus erg leuk. En waar er bij de een vreugde is, is er bij de ander teleurstelling. In dit geval de andere halve finalisten uit Venray, Neve en Gerry en Dave. Het zou helemaal geweldig zijn natuurlijk, om op het LVK in Venray te mogen staan met die jongens en te mogen delen met zoveel mogelijk Venrayse mensen, maar helaas. Ik had tot vandaag, dacht ik van nou weet je, we hebben een ballot, ga er voor Venray. Hoe groot is de kans dat je dan in zo'n wedstrijd verder komt? Straks hoorde ik op de radio wel zeggen van nou, dit is een gevoelig nummer, dit is een rustig nummer. Ik denk nou, dan krijg je toch een beetje hoop, dus even die teleurstelling, maar dat is super. Ondanks de teleurstelling pakken de andere artiesten het sportief op. Het is super dat Venray vertegenwoordigd is in het LVK. Bjorn en Mieke, top. Ja. Maak er een mooi feestje van en zorg dat die tent helemaal plat gaat. De finale zal voor Bjorn en Mieke speciaal zijn, omdat dit jaar de evenementenhal in Venray de locatie is waar de finale gehouden wordt. Ja, geweldig. We hebben natuurlijk al veel metgekregen over de organisatie, een aantal kaarten, de locatie. En we hebben sowieso in het VUR-programma en in het Noord-programma optreden. Ja. Allee, ja, natuurlijk de hoofdact zien. En zeker met alle steun van het thuispubliek. Ja, dat is top. De finale vindt aanstaande vrijdag al plaats, maar het duo weet nog niet precies hoe het zich voor gaat bereiden. Ja, dat laat ik nu maar even van me afkomen, want ik had er helemaal niet bij stilgestaan dat we ook door zouden kunnen gaan. Dus ja, laat maar op ons afkomen. Het is zo voorbij, hè. Volgende week is het al achter de rug. Dus, ja, ze belden net al 5 minuten nadat het bekend was van ja, hoeveel duur je met danseressen en een act. Ja. Ik zo, oh ja, daar heb ik nog niet eens over nagedacht. Dus dat komt morgen wel. Ik denk dat het vanavond ook niet meer tot overleg komt, maar dat komt morgen wel. Bjorn en Mieke gaan in ieder geval met veel enthousiasme richting de finale. En dat doen ze dankzij de mensen die gestemd hebben. Iedereen die op ons gestemd heeft, super bedankt alvast. Afgelopen zaterdag werd er een gedenkplaat onthuld voor Richard Philipsen. De gedenkplaat is het initiatief van Chantal Philipsen, die iets wilde doen voor haar oom die in 2014 overleed. Richard Philipsen zette zich al lange tijd in voor de wijk Brugske en was op allerlei fronten actief. Multiculturele avonden, hij zat in een band, het spelen doe je zo, popcorn, alles heeft hij mee opgezet en was hij een van de vrijwilligers die dat gedaan heeft. En juist omdat Richard zoveel betekend heeft, wilde Chantal iets voor haar oom doen. Uiteindelijk werd dit dus de gedenkplaat in het multifunctioneel centrum, maar in eerste instantie wilde Chantal een herdenkingsboom. De gemeente wou liever hebben dat ik een plaatsje hier aan het MFC zou houden vanwege het spelen doe je zo wat nou hier in de grote zaal zit. Vond ik wel heel lastig, want ik had mijn zinnen gezet op die boom en ik moest en zou die boom krijgen. Maar ik ben al ontzettend blij met het plaatje.
Chantal heeft de gedenkplaat in haar eentje gerealiseerd, maar voor het maken ervan heeft ze de juiste hulp gevonden. Op een gegeven moment kreeg ik zelf een berichtje van een sponsor van een schildersbedrijf die ook glas zetten, dat ze graag het plaatje wou sponsoren. Dus het glasplaatje heb ik gekregen en zijn dochter heeft het gegraveerd. Het begint natuurlijk met Richard Flipsen dat hij op 29 september 2014 overleden is. En de tekst van Jacques Poels die Jacques Poels speciaal geschreven heeft voor dit plaatje. En ook de tekst van Jacques Poels heeft Chantal zelf geregeld. Ik heb via het mailadres gekregen en ik heb eigenlijk gewoon een brief gestuurd en gewoon gevraagd van ja, kan jij mij mee helpen? Want ik kon de juiste woorden niet vinden en ik was er zo lang mee bezig. En ik ben heel erg fan van Rauwe Hezen en heel veel teksten die raken mij. Dus ik wist dat hij wel degene was die de juiste woorden kon vinden en hij wel degene was die de tekst kon maken. Met de tekst van Poels is de gedenkplaat precies zoals hij moest worden. Ja, ik ben heel tevreden. Ik ben er echt super blij mee. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending zal worden herhaald tot en met morgenavond 6 uur en vrijdag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht zakt de temperatuur naar -4 graden. Het is bewolkt met kans op sneeuw. Overdag is het overwegend droog en ook dan kan er een kleine sneeuwbui vallen. Tijdens zonnige perioden zal de temperatuur stijgen naar 2 graden boven het vriespunt. Bedankt voor het kijken naar deze uitzending en heel graag tot vrijdag.